Vandaag is het vrijdag. Weer een vrije dag. Ik ben vroeg wakker geworden. Om 7:30 al. In Utrecht is er elke vrijdag een markt in het centrum. De markt is op het Vredeburg en de Oudegracht. Ik ga er graag naartoe. Ik heb mijn boodschappentas gepakt en ben op de fiets gestapt. Het was nog niet zo warm. Een lekker briesje. Op de markt was het al druk. Veel kraampjes met groenten, fruit, kaas, bloemen en kleding. De geur van verse bloemen was heerlijk. Ik heb aardbeien gekocht. Een grote bak voor €2. Ze waren zoet en rood. Ik heb er ook een komkommer en wat tomaten bij gekocht. Bij de kaasboer heb ik een stukje oude kaas geproefd. Het was lekker, een beetje scherp. Ik heb een half onsje meegenomen. Er was ook een kraam met zomerjurken. Ik heb er een paar gepast. Ze waren mooi, maar ik heb niets gekocht. Misschien volgende week. Dan is de zomersale. Na de markt ben ik even op een terrasje gaan zitten. Een kop koffie en een stuk appelgebak. Het was lekker lui. Ik heb de mensen gekeken die voorbij liepen. Een moeder met een kinderwagen, een groep toeristen met een kaart, een oude man met een hond. Thuis heb ik de aardbeien gewassen en opgegeten. Ze waren heerlijk. De beste aardbeien die ik dit jaar heb gegeten.